onze buren. En misschien vind je een van de twee leuk. Laat maar weten in de comments. Oké. Dus ik zal beginnen in het Vlaams, zoals dat ik nu spreek eigenlijk. Over onze buren. Onze buren die recht tegenover ons wonen. Die hadden onlangs laten weten dat ze gaan verhuizen. En ik en mijn ouders waren juist terug thuis van boodschappen te gaan doen. En die man kwam naar ons en die zei: ja, ik weet niet of jullie het al weten, maar we gaan het huis verkopen. En wij dachten eerst van, is dat hier een grap of zo? Want ik dacht dat eigenlijk een grap was, ja. Jouw eerste gedachte is van, oei, ja, is er iets aan de hand of zo? En dan ben je al zo na te denken. Maar ja, ze gaan dus effectief aan verhuizen. En ze gaan verhuizen naar Noorwegen. Dus dat is best wel een hele grote stap. En die man heeft een vrouw, hij woont samen met zijn vrouw. En die heeft, denk ik, 3 kleine kindjes. En ja, ze hebben al een paar keer op reis gegaan naar Noorwegen. En die mensen zijn echt natuurmensen. Die zijn super graag buiten. En die, ja, mensen die graag lang binnen zitten. En hij zei dat hij hem hier niet meer goed voelde in België. En ja, hij zag het qua toekomstgericht niet meer zo positief. Of hij had er gewoon geen goed gevoel bij. En ja, ze hebben de stap gemaakt om te gaan verhuizen. Hij had daar blijkbaar, die man had daar werken op een boerderij. Hij had dan zo een aantal dingetjes verteld over Noorwegen. Wat dat wel interessant is. En misschien vinden jullie dat ook interessant. Blijkbaar kan het daar vriezen voor maandenlang. Zo tot min 15 graden. Dus het kan daar eigenlijk echt koud worden. En ja, ook sneeuwen. En die man is echt wel fan van sneeuw. En hij zei iets heel interessants over sneeuw. Hij zei dat hij graag, dat hij sneeuw leuk vond. Maar hij zei zo van, hij heeft het gevoel dat als het sneeuwt, wordt alles precies opgekuist of zoiets. En ik vond dat zo een filosofisch gegeven of zo, dat daaraan vasthing. Dus ik vond het wel interessant gewoon dat hij kort eventjes sprak over sneeuw. Ja, blijkbaar is het daar moeilijk bereikbaar waar dat zij wonen. En ze gaan eigenlijk helemaal met een vrachtwagen van hier tot helemaal daar rijden. En dat kost gigantisch veel geld, zegt hij. Voor hen was dat eigenlijk dan de beste oplossing om het zo te doen. En dan had hij nog verteld dat hij eigenlijk niet echt iets zou willen meenemen qua meubels of zo. En dan had hij zo gezegd, ja, mijn vrouwtje vindt dat wel belangrijk dat er een aantal zaken wel mee verhuizen qua meubelstukken, omdat er daar wel, ja, een emotionele waarde aan vasthangt of zo. En ja, hij is al zo een jaar bezig met de voorbereidingen en zo. En het school is daar al om 2 uur gedaan of zoiets, zei hij ook. En wat zei hij nog van, er leven daar geen ratten, omdat het daar gewoon zo lang vriest, kunnen ratten daar gewoon niet overleven. Dat had hij ook gezegd. Ja, misschien klinkt dat hier nu super raar of zo, maar daarvan, het is misschien wel leuk om zo een keer iets helemaal anders te vertellen. Dus ja, nu zijn er al superveel mensen langsgekomen om naar het huis te kijken. Ze gaan dus op 1 juli weg, dus eigenlijk
van het schooljaar. Dus het is heel kort nabij. Ik denk dat ze nog superveel moeten verzamelen en regelen. En ik denk dat er nog drukke tijden gaan komen. Ja, het is raar zo van. Ik heb eigenlijk nog nooit gesprekken gehad met die buur. Het zijn eigenlijk buren die recht tegenover ons wonen. En eigenlijk het laatste gesprek en het eerste gesprek is eigenlijk het gesprek waar dat hij zei van wij gaan verhuizen. En ik weet niet, ergens was dat zo raar of zo. En het zijn super vriendelijke mensen. En dat gaat dan raar zijn als ze dan opeens gaan weg zijn. Ze hebben zo een heel groot huis, en ook een hele grote tuin. En ja, voilà. Dat was het kort verhaaltje. En nu zal ik het in het West-Vlaams zeggen, juist hetzelfde verhaaltje. En ik denk voor de mensen die Nederlands praten of het kennen, gaan ze het West-Vlaams misschien deels wel verstaan. Maar sommigen misschien ook helemaal niet. Omdat het zo'n speciaal accent is. Dus ja. En nu over naar het West-Vlaams. Dus nu ga ik echt vrij plat klappen. Dat is eigenlijk hoe dat ik als zou klappen. Als ik het dus zin of ja. Maar klappen eigenlijk niet bij iedereen en zo eigenlijk. Dus we echt dus. Maar als ik met douchen afspreken of zo, ook niet echt plat klappen. Dat ik nu eigenlijk doe. Ik ben dat wel weer zo een beetje automatisme of zo is dat ik dan overschakel naar een beetje zonder Nederlands. Oké. En ik kan nu het verhaaltje eigenlijk van onze gebeurs die tegenover is woon nog een keer opnieuw vertellen. Maar in het dialect in het West-Vlaams of Plat-Vlaams. Oké. Dus is een gebeurs die recht tegenover is woon. Die aan eigenlijk nog maar pas ziet dat ze overrusten. En ik heb mijn ouders worden eigenlijk juist terug dus eigenlijk van boodschap te gaan doen. En de gebeur was buiten. En die vent kwam toen naar huis en hij zei ja, ik weet niet of dat je inderdaad zal weten. Maar we gaan verrusten. Allee ja, het is hoe te koop zijn. Nee. Eigenlijk had hij gezegd, we gaan het dus te kopen zetten. Dus dat eigenlijk nog niet gezegd van verrusten of zo. Het was eigenlijk gezegd van, ik weet niet of dat je inderdaad al weet, maar we gaan het dus verkopen. Ja, en ik zo van, als het dus verkopen en ja, toen ben je al zo te bezig van, waarom was het verkopen? En toen zit er al een aantal pistes waaraan dat je bezig van, oh ja, is deze vrouw misschien het akkoord of zo, ja, is er iets gebeurd? Het lijkt wel eens niet. Maar iedereen was dus blijkbaar dat ze gaan verhuizen. En ze gaan verhuizen naar Noorwegen. Dus dat is echt wel een serieuze stap. Dat is allemaal. En ik ben dat ik en mijn ouders er allemaal van verschonen worden. Winnen van, ja. Dus binnen jouw beurs en al zo lang bij hun gewoond. En nu nam ik eens onze weg. En ja, dat is lekker een raar, zo van opeens is het zo van jou. We zijn weg. En had ik gezegd, die vent had hij gezegd van dat is al een aantal keer naar Noorwegen. We staan op reizen. En dat ja, ze vindt ons super schoon en
zei dan, daar werk ik al dan op boerderie. Dus nog wat zal ik kunnen werken, dus dat is alles te voet eigenlijk. Dat nog qua werkzekerheid, ja, dat op dat vlak al goed is eigenlijk. En ze handel ik ook een of zo, petit boerderie, als ik het goed verstaan aan. En dus en met de vrouwen en met ook 3 kleine kindjes, dus ze zijn er gewoon ook mee. En ze gaan vertrekken op 1 juli. Dus dat is al bijna, dat is eigenlijk nog ja, een 1,5 maand of zo. Ik denk dat er nog heel veel moet gebeuren en al, en regelen en al. Ik denk dat nog stressie dan komt. En er zijn al superveel mensen komen kijken voor het huis te komen. En het is echt, dat is al een super schoon huis. Maar een super verwend en al. Ja, het zijn er echt al heel veel komen kijken. En gewoon voor hen dus dat het dus snel hadden verkocht er al. En dat ik een aantal dingen gezegd van Noorwegen dat ik nog niet wist. Allee, ik ken eigenlijk niks van Noorwegen of zo. Maar dan zei dat het toch zo voor een aantal maanden zo echt kust te vriezen. Maar eigenlijk zelfs tot -15 graden zelfs. En daar kunnen we eigenlijk niet overleven, omdat het al zodanig koud is. Dus dat is ergens wel een voordeel. Dat dan er toch geen rand zijn, dus dat er eigenlijk geen miserie mee. En wat hij nog zei van, op vlak van de taal moet je geen werkwoorden vervoegen. Dus dat is iets wat we winter wel moeten doen in Nederlands. Maar daar in Noorwegen moet je dat blijkbaar niet doen of zo. Ook is het scholen blijkbaar al gedaan om 2 uur of zo. Dus ze kunnen toen eigenlijk, ja, het is toen eigenlijk vroeger dat ze gedaan hebben met scholen dan hier. En dat is lekker zo, ja, raar dat ze opeens zo lekker gaan zijn. Dus ze zijn lekker een beetje benieuwd wie dat er is een nieuwe gebeurs gaan zijn. En ja, het is ook, dat is al wat, hem zei zelf van, ik weet niet of dat is, maar uiteindelijk zei hij van, als we het niet gaan doen, ja, als we voor de rest van ons leven spitten, als we nooit die stap wagen. Dus ik vind dat echt chapeau van hen dat ze die stap nemen om hun leven ergens anders te beginnen. Ik hoop dat ze daar hun geluk kunnen vinden en de rust en dat ze inderdaad wel goed kunnen voelen. Ja, en we zijn benieuwd naar de nieuwe gebeurs. Zo, dit was het verhaaltje in het Vlaams en in het West-Vlaams. Ik hoop dat je het leuk vond. En misschien heb je zoiets van, dat West-Vlaams wil ik wel nog eens horen.